Zo, wat rekkert dat ding, man. Ondermacht. Geweldig. Kom maar hier de trap omheen, zo hoor. Zo, nee, net van de trap afvallen, hè? Dit is een steile trap, dit. Wat aparte traders, dit. Ik ben er bijna een keer vanaf Oh, gevallen. bijna, net echt. Lieve man, het is een steile trap. Ja, zeker. Nee, maar daar komt omheen, hè? Ja, zeker. Wat is kom nou ik mooi nergens. weer, lieve man. Dat komt wel goed. Ja, toch? Dit is Maar ik dacht, ik laat even mijn kijkers even zien. Een mooi overzicht hoe de stad. Heb je zelf een auto? Jawel, ik kan wel een Wat voor auto. auto heb jij? Ik ga een Renault Talisman. De benzine is duur geworden, hoor. Ja? Ja, toch? nou, ik heb het gehoord bij F-Simpel, lieve man. Mijn Esso en Shell is duur. En Ja. Tango gooit een pulp in de benzine. Die Tango gooit een pulp in de benzine? Een bepaalde pulp, er zit een vieze pulp in. Die Tango? Ja, eerlijk waar, bij Tango. Heb ik zelf gehoord van Marines. Oh, Er Marines. zit een vriend, lieve man, die van het inophuis. Ja. In de Tango gooit een bepaalde pulp in de benzine. En van de Belt is ook hele dure benzine, van de Leeuwardenstraat. Ik dacht dat de Tango een dans weer mag. Nee, de Tango is ook een benzinepomp. Oh, oké. De Tango is ook een dans. Ja. Maar ik bedoel, het is vreselijk duur gewoon de benzine. Oh, wat dat hoor? Wat heb je maar van benzine? Hier Ja. size 50 of zo? Nou, ik heb geen mensen, ik zit geen onwaarheid te vertellen. Tjoh, dit is dat prachtig? Want even niet iets van uitzien hier, hè? Dit vind ik Ja, een van de ja. mooiste... Niet zo mooi. Maar Hè? ik heb het gehoord, er zijn mensen moest 100 euro, 110 euro, 90 euro, 180 euro, 290 euro betalen voor de benzine. Ook benzine voor motoren, een Kawasaki 100 gaat de autobenzine, hybride auto's alweer een ziekenfonds, mensen moeten naar de voedselbank toe. Ja. En dan komen al die mensen, die asielzoekers, komen hier naar Leeuwarden, lieve man. En dat is hartstikke, wat moeten al die mensen hier? Dat snap ik leven, niet. Leven. Ja, leven. Ja, leven toch? Ja. Kijk zoals jou toch? Ja. Leven hier direct toch? Ja, tuurlijk. Maar de benzine is hartstikke duur, hoor. Eerlijk waar. Ik heb geen rijbewijs. Ik stap er bedoel, radicaal mee. Want ik kan dan een kop koffie kopen, een gebakje. Ik kan dan doen zonder rijbewijs. Ja, maar je rent toch gewoon, dus je hoeft Ja. je ook je benzine te kopen. Dus Nee. dan maakt het jou dat uit hoe je hoort die Dat benzine is is. zo. Ja, de zeker. meeste maar Ja, betalen. maar de benzine is zo duur geworden, lieve Ja. man. Het is onvoorstelbaar. Ja, maar jou riet het dan net, jouw renhemmers. Jou rennen net op benzine loop. toch? Nee, ik loop verstandig. Ja, daarom. Jazeker. Dan heeft er niks met die benzineprijs te maken. Nee, maar het interesseert me wel. Zo bedoel ik. Ja, zo ook wel, ja. Nou, prettige dag hoor. Ja, Mooi ja, maar- Gerard. Gerard, lukt het nog een beetje? Mooi, prima. Gerard, de groeten van Rini en Fred. Prima. Rini en Fred die gaan naar Cuba toe, 10 dagen. Prima Gerard. Tot vanmiddag. Dag lieve man. Dag Gerard. Dag lieve man. Dag Gerard. Dat is Gerard. Dag Gerard. Hele lieve man. Gerard van mijn dek. Gerard, tot vanmiddag. Het is voor elkaar. Dag Gerard. Hartstikke leuk was jongens naar deze vlog. Was meer zien, abonneer je dan. Vond je het een leuk filmpje, doe dan een duim omheen. En dan kun je nog volle meer filmpjes zien. Geweldig.